Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Onderwijsvakbond CITEC had gisteravond laat alle docenten opgeroepen om vanochtend niet naar school te gaan, maar zich te verzamelen bij het CITEC-gebouw. Dit als gevolg van de discussie over het schoonmaken van de schoolgebouwen. Volgens CITEC-voorzitter Darius Plantijn moet er nu een keer duidelijkheid over komen. Zeker nadat eerder deze week op een school ook werd gedemonstreerd tegen de onhygiënische omstandigheden. Het gevolg is dat sommige scholen op Curaçao gewoon open zijn, andere via een bepaalde constructie dat andere leraren de lessen overnemen. Sommige leerlingen zitten daardoor ook thuis, andere leerlingen zitten op school. Voor vakbondsvoorzitter Plantijn moet er nu eindelijk een keer duidelijkheid komen. Vandaar deze actie. Aan het eind van de dag wordt bekeken wat er morgen gaat gebeuren. Voor een groot deel van de dag was er gisteren geen verkeer mogelijk rond Parera. Dat was een blokkade van werknemers van Cedicor. Ze wilden daarmee aandacht vragen voor de slechte financiële situatie van het bedrijf en de zorgen die zij hadden over hun werk. Uiteindelijk is de blokkade opgeheven nadat na overleg met de regering overeenkwam om 3,7 miljoen gulden vooruit te betalen, zodat de ergste noden op dit moment geledigd kunnen worden. De werknemers blijven in contact met de directie over hun positie, maar de blokkade is opgeheven. Ook bij Damen Shipyards lag gisterochtend het werk voor enkele uren stil. Werknemers hadden de ingang geblokkeerd en eisten een gesprek met de directie. Na overleg tussen PBFC en de directie op Curaçao is overeengekomen dat de CEO uit Nederland komt aanstaande zondag en dat er dan verder gesproken wordt over de collectieve arbeidsovereenkomst. Werknemers vinden dat er al lange tijd iets geregeld had moeten worden en waren het gisteren helemaal beu. Nu gaan de gesprekken verder en Angelo Meijer van PBFC heeft beloofd de werknemers zo goed mogelijk op de hoogte te houden van de gesprekken met de directie uit Nederland. Werknemers bij de Refineria di Curaçao willen duidelijkheid over de toekomst van de Refineria. Het is afgesproken dat er voor 9 februari gesproken moet worden met onder meer minister-president Eugène Ruggenaat en de directeur van de Refineria, Marcelino Tjonki de la Noy. Dat heeft Gerald Remidia, voorzitter van de vakbond APRI, laten weten aan de Extra. De werknemers lezen van alles en horen van alles in de media over welk bedrijf het gaat overnemen en over de situatie in Venezuela, maar ze willen zelf geïnformeerd worden. Bedrijf Ernst & Young heeft gisteren laten weten dat ze in het kader van het 70-jarig bestaan 70.000 gulden over hebben gemaakt voor een talentenfonds. Dat Ernst & Young Talent Fund wordt beheerd door het Prins Bernhard Cultuurfonds hier in het Caribisch gebied. Het gaat erom om jongeren die talentvol zijn in welke tak van sport of muziek of cultuur dan ook, op die manier een financiële bijdrage kunnen krijgen om hun talent verder te ontwikkelen. Het bedrag zal in de komende jaren oplopen tot 105.000 gulden. Daarna wordt geëvalueerd hoe het ermee staat. De Venezolaanse president Nicolás Maduro is bereid om nieuwe verkiezingen voor een parlement uit te schrijven, niet voor een nieuwe presidentsverkiezingen. Dat heeft hij gezegd in een interview omdat Maduro volgens eigen zeggen pas onlangs benoemd is en het beter voor het land is dat hij voorlopig als president aanblijft. Ook heeft hij gezegd dat hij bereid is om in debat te gaan met Donald Trump. Hij wil graag in een publiek debat met Trump van gedachten wisselen. Tegelijkertijd heeft het Hoge Rechtshof van Venezuela bepaald dat de zelfbenoemde interim-president Juan Guaidó het land niet mag verlaten. Ook zijn op verzoek van de procureur-generaal de banktegoeden van de oppositieleider bevroren. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.